opbouwende, positieve feedback. Ik ga dit echt mijn zaken vallezen en just hem echt zo denken van, oh ja, Kus je weer kussen? Hoi. Hey. Aanbloot er niks van hoor, glitsen door. Nee. Hey, goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou, ik ga mezelf even wat opkalevaten, dan viel ik altijd wat beter. Ik hier mijn lijst, ik verteld dat ik met topfit weer en dat ik even de bloed prikken moest op Jelkes oorring, al heel lang. Daarvan is de uitslag binnen. Daarin weer te zien dat er bloedarmoede weer en iets met de suikers. En ik ben teruggestuurd nog naar de internist. Daar ben ik juist geweest. Die had nog wat verder onderzoeken in. En die moet dan nog wat extra bloedtestjes doen. En ik nog wat verdere onderzoeken. Dus ja, eigenlijk het enige wat ik weet is dat, dat ik bloedarmoede heb. En voor de rest moet eigenlijk alles nog een beetje verder onderzocht worden. Ik had wel ijzertabletjes gekregen om dat ijzer weer wat omheen te krijgen. Dus ja, eigenlijk ben ik nog net heel volle verder, maar nou ja, er ben ik geen ernstige ding uitgekomen, dus dat is echt wel lekker. Dus ja, wie wacht zit nog rustig aan. Ik ga mijn kwarten weer een afspraak, dus nou, dat is een beetje hoe de vlag erbij ging het. En ondertussen lekker vitamintjes, water drinken, altijd goed. Even wat leuks. Zaken had zien rapport binnen. En als ik dat lees, dan herken ik dat heel en dal. Dus dat is wel leuk dat hij echt hemzelf dus blijkbaar is op squallen. En ik moet toch wel even een paar dingetjes met hem delen. Dus ik zal even de piep pakken. En dat is even shit. Nou, je zit bij lezen. Jij begon dit jaar hakkend en plakkend, maar al snel had je door hoe je vloeiend moest lezen. We oefenen verder op AVI M3 niveau. Jouw leestempo moet hiervoor nog iets omhoog. Dus ik ga mijn zaken nou aanpraat. Dat in plak van dat ik jongens hem een boekje van lees, dat hij mij een boekje van lezen gaat. En dan ja, kunnen we bij de biep mooi AVI M3 niveau boekjes hellen. En dan zien dat we dat leestempo iets omheen krijgen. Dus hartstikke mooi. Schrijven. Het maken van schrijfletters is best een precies klusje. Het vergt geduld en een hele fijne motoriek. We blijven het komende half jaar goed oefenen, dan ontwikkel jij straks een keurig handschrift. Nou, ik merk wel dat het hem vooral net om tier doet. Maar altijd wat hut. Maar als hij echt goed zijn best doet, dat hij het inderdaad best wel netjes doet. Maar nou, zoals ik zei, het geduld is wel eens vier te ziekje. Wereldoriëntatie. Thema onderwijs past wel bij jou. Je bent nieuwsgierig aangelegd en hebt een brede voorkennis. Je kijkt graag naar informatiefilmpjes en ook tijdens lees- en voorleesmomenten probeer je alles goed op te slaan. Klasse. Nou, dat is leuk om te jaren. Muziek. Je vindt het fijn om muzikaal bezig te zijn. Je bent altijd goed te horen tijdens de muzieklessen. Heel herkenbaar van mezelf van vroeger. Zowel met je stem als met de instrumenten. Houd het enthousiasme vast, zaken. Leuk om te zien. Creatieve vorming. Tijdens de lessen crea doe je goed je best. Je wilt graag de voorbeelden namaken en kan erg balen als het dan net iets anders wordt. Laat je creativiteit maar de vrije loop, zaken. Laat maar zien wat je kunt. Ik vind het hele leuke, opbouwende, positieve feedback. Ik ga dit echt mijn zaken vallezen en just hem echt zo denken van, oh ja, echt glunderen. Ik denk dat dat wel ja, de manier op het onderwijs is. Net zo van, hey, dit is fout, dit is slecht. Nee, maar positief benaderen. Heel leuk die en dit. Beweging. Als we denken aan zaken, is sport niet weg te denken. Er is altijd een bal in de buurt. Je bent fanatiek en laat veel sportiviteit zien. Verliezen bij teamspelletjes vind je nog wel eens lastig. Maar ook dit mag, zaken. Nou ja, dat is Jerexa altijd maar die bal in de weer, dus grappig om te lezen. Zaken. Wat heb jij al grote sprongen gemaakt in groep 3? Jouw enorme inzet en doorzettingsvermogen ga je ver brengen. Laat ons maar zien wat je in je mars hebt. Nou, dat is toch goud. Moet ik toch even met hem delen. Ik ben best wel grusk. Hij doet het hartstikke goed. En natuurlijk ben er altijd wel puntjes, maar nou, niks weet ik meer zwaarder dan meidjes, zeg maar. Dus, en ik zeg dat hij mijn heel soort willen naar squallen gaat. En ja, hij gewoon hele leuke juffen die ja, echt positief dus benaderen. Ja, hartstikke leuk. Dus dat doe ik even met hem delen. Ildo, dat zou wekken, denk ik.
Die leidt al een skoftje. En dan hellen we zaak uit squallen. En dan ga ik aan mijn zaken een Valentijns cadeautje kleermaatje en een jidje cadeautje. Want zaken zijn vriendinnetje. Bente is net alleen nog zijn Valentijn, maar ze is echt nog jidje. Hier Ilda al. Even zien wat ze lekker is. Goeiemiddag. Hey, Wiefke. Goes weer kussen? Goes du weer kussen? Hoi. Hey. Goes ik maar met mij? Ja, met mij? Hier twee. Oeh, platte. Hallo. Platte. Hoi. Is dus zo lekker slecht? Nou, wat hier in de mond. Is dus zo lekker slecht? Zit een kleintje aan me? Wees een kroppen. Nou, die is lekker. Die ze kunnen omklaaien en dan ga je aan zijn zaak uitskwallen. Hey. Ja. A few minutes later. Nou, zaken gaan we ophellen. Die is weer thuis. En, nou ja, ze had ik je al verteld hier. Mooi hè, ballantjes. Het is je rekfeest. Maar ze had ik verteld hier, het is bijna Valentijnsdag. En waar is die Valentijnszaken? Bente. En Bente is echt nog gast. Mooi jitje. Bente is een mooi jitje. En het is haast Valentijnsdag. Dus wat is je? Wat hier wil je hellen? Ik kom. Wat wie voor Bente haar jitje? Wat wie voor Bente haar jitje? Deze. Die, hè? Want Bente had heel wat van Barbs, maar we vonden deze wel heel stoer. Maar een dino, hè? Ja. Dus die maar wij even inpakken en we moeten het kaartje scrollen. Zullen we dat aanlezen dan? We gaan een Van Valentijnsdag? En we gaan een kettingmaatje met uw naam erop. Ja, en dan krijg je in mij de namen van Bente. En Bente krijgt in je van mij de namen van die, hè? Ik ga iets doen. En dat. Ik vond. Dan zit je me vast de namen eruit. Dat is wel een goed idee. Gaan we hem wel zongen? Ik kan wel zo, ja. Ik ben wel volle letters. Ja. Dus ik moet alle wisselen hebben. Ik heb echt het video. Hey boef. Hey boef. Even zien. Nou, zo ben ik mezelf hier. Zo daar. Deze zit wel een beetje verstopt. Zaak. En nou een E. Aanbloot er niks van hoor. Politie donders. Nee. Waar ga je dat? Oh nee, ik hier pak papier, pak voor Bente. Even zien, dan hebben we nog Bente, hè? De B. En de E. De N. Is dat shit, jongen? Had de bril op zeker. Ze staat in bakje. Ik zit wel goed. Hier. En nog een E. Bente. Nou ja, dan gaan we aan een jermbandje maken. En dan hier ik nog wat in, hè? Wat ziet je nog in zaak? Een knuffel. Een knuffel en een kaartje. Zullen we beginnen met je cadeautje? Dit? Ja? Die Ik inpak? weet het niet meer. Was deze het jermbandje, meid? Maar ze wist het Nee, ik jermbandje. dacht dit. Zeg maar, toen was het. Eerst cadeautje? Okidoki. Oh, smeerpoets. Mami nog stroomtrollie weg terug. Dan is dan was de naam een beetje in het midden, waar? Dus je had hier ongeveer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ongeveer 10 kraatjes eerst en dan de namen. Maar het ook minder? Nou dan doe maar een jongen, dat is er al één nog. Ja. Ja? Dus dan nog een kraatjes op. En dan doen we de namen. En dan doen we weer nog een kraatje.
Jere wat lawaai op achtergrond, maar ze ben bezig met de badkamer, hè? Zaken. Ah, tje. Ken. Bente, S, wat moet ik zeggen? Sjaki. Zaken. Sjaki. Maar kraan denk ik nog wel mee, maar ik heb ook deze een beetje opschouwen, hè? Ik wil eerst met maar diezelfde kleurtjes achter die namen. Maar mag ik nooit doen wat er omheen dan? Als het zelf was, het is die herrenbandje. Niks is fout, jongen, hè? Het is Bente, hier een bandje. Ja, maar doe makkelijk toch. Het is die kunstwerkje, hè? Toch? Hoi, hoe gaat het? Wat best. Wat doe je? Herrenbandjes, meid. Koffie? Ja. Koffie is klaar, ja. Ja, maar die man nou niet in het tegentje plakken, ik heb wel koffie. Lekker. Koffie is altijd goed, hoor. En dit is het resultaat. Ze wil lekker lang, hè? Wat verschillend, maar wel lekker lang. Bente had dus hier langer omdat hij het een grotere naam. Ja, klopt. Die had een letter meer, hè? Ja, en toen is weer meer, bij die namen zitten weer meer kraaltjes. Maar ze passen wel mooi bij elkaar, toch? Ja. Ja. Nou, super. Nou, Ik zou zeggen. oh, wacht eens even. Men moet nog even vertellen. Hallo. Wie had een cadeautje inpakt van Bente Hayidje. Wie had iets voor Valentijnsdag maken. Ze waren even inpakken. Doen we dat bij Beerking. En dan doe die om mij Bente gaan namen. En Bente in mijn zaak, hè? En dan nou ja, nemen we je met mij op de date van Zaken en Bente. Op de Fristie. De High Fristie. Hey, wij soms zitten. Hoe is het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En via het net chill op het downloaden van je tablet of telefoon. Hey, naar je chats vlog. Hey, hoi. Hey, hoi. Doei!